96. Schipgebouwd in 1945 en Engelse marine. Toch nog stoom, omdat stoom een aandrijving kan hebben wat van alle brandstoffen gebruik kan maken. Terwijl de gasolie voor ja, maar ik zelf gewoon. Oh, je hebt mijn vast, hè? Die? Deze Vic 96 is ten slotte begonnen in Nederland. En heeft eigenlijk de reis herhaald in 200 jaar geleden door de eerste stoomschip vanuit Engeland opgedaan heeft. En dat was namelijk onderweg gemarkeerd en het stoppen om te bunkeren. En in dit geval, 200 jaar geleden, de stad Veren, de eerste Nederlandse stad waar Polen gebunkerd kon worden. En ook de Vic 96 heeft op de heenweg in Veren de stad aangedaan om te bunkeren. Niet alleen kolen waarschijnlijk, ook wel een hapje en een drankje. Maar dit is eigenlijk de herhaling van de historische story. Voel ook de warmte, hè? Ja, lekker. Lekker met dat dingetje. Als u het geen zien,